helemaal zelf is. Dat is dan het waarde. Ik heb die test bekeken. Dit is eigenlijk heel, enerzijds heel openbaar en anderzijds heel geheimzinnig. En dat stelt allerlei vragen en dat werkt je op een bepaalde manier op jezelf terug. Maar dat de intentie van deze tentoonstelling en van deze plek waar deze tentoonstelling gemaakt kunnen worden, is om die, nogmaals, moeilijk maken en zo, die verguisde categorieën van het ware, het goede en het schone als nog wel geldig, als nog wel levensvatbaar te verklaren. En ik kan daar ook echt uit de grond van mijn hart de kunstenaars die deze tentoonstelling hebben gemaakt, en Tessa die zo subliem weer heeft ingericht. Ja, we moeten zo gelegen om te kijken. Ik herinner me nog dat die mijn tentoonstelling ook echt heel mooi en heel degelijk heb ingericht. Dan kan ik die vier en natuurlijk de initiatiefnemers die bij de Hansdijk staan van harte bevinden.